is maandag 14 november 2016 in een Huizen derby in de Piershof. ZVV Beringen tegen ZVV Boulder. Het gaat over zaalvoetbal uiteraard. De speurders lopen zich warm. En we moeten dadelijk kijken. Weer van die hoge positie waar ze allebei staan. Met 14 punten op de derde en vierde plaats. Weer in ieder geval de aansluiting met de top kan behooien. En zeker niet te verleren. Het publiek is er ook. Ze genieten alvast dat de speurders klaarstaan. Boulder mag de aftrap nemen. En we gaan kijken weer daar in ieder geval in de zaal. Waar het toch technisch voetbal is. Dan moest de bal naar elkaar toe schuiven in snelheid. En er moet ook verdedigd worden. De eerste kans kwam er altijd, maar de misser was er ook van de Boulders kant. Beringen in de verdediging en Boulder met Gielen in de aanval. Gaat de bal geplaatst weer. Dat doen ze in ieder geval vrij goed. Niet Frank Pieters in balbezit en weer Joël Gielen. Kan deze schieten? Dat kennen. Maar de bal gaat over. Keeper zuurt dat klasse en de Beringse kant. Bal in bezit van Joël Gielen. Plaatst de bal terug naar Frank Pieters. Krijgt dan weer de bal in zelf in bezit. Dan moeten de Beringse met een verdedigend opzicht goed opletten. De bal wordt wel doorgegeven, maar gaat ook heel simpel neven. En de keeper Jeremy Kessens van Beringen heeft er niks aan te doen. Gaan we verder kijken. De Beringse met aanvoerder Björn Korsten gaat de bal naar voren leggen. Ja, de Boulders stonden in de verdediging goed en hebben in de eerste helft dan toch het goede aandeel in de wedstrijd. Beringen moet terug, maar Boulder wil Beringen wel laten komen om meer plaats te creëren en misschien wel een doelpuntje te kunnen maken. Vooralsnog niet, want ook Beringen weet de bal goed in de ploeg te gooien. Opnieuw balbezit heeft de nummer 6, Guus Maassen. Dan komt de bal door en dan is het Jarno Herzog, de keeper van Boulder. Die moet ingrijpen. De bal draait naar Frank Pieters, maar die plaatst hij niet goed. De man van Wittenhorst kan in Boulderse dienst in het zaalvoetbal de bal niet goed afgeven. Opnieuw Frank Pieters kan dan ook de bal wel vrijmaken. Geeft hij aan en gaat Joël Gielen in de fout. En dan is het Guus Maassen die in de vuurigheid. En dan is het Van de Kerkhof. Ja, en dan schiet hij maar net langs. Het was natuurlijk een kans om de 1-0 voor Beringen te laten aantekenen. Dat duidt de Maasbreenaar niet. Boulder weer in de aanval. Beringen Motruk komt de bal op niet. Ja, Frank kan ook niet. Nee, dit is Joël Gielen die de bal ook neven schuurt. En ze kunnen ook nog geen doelpuntje maken. Dan komen de mannen van Boulder niet met Frank Pieters. Dan gaat de bal door verloren. En dan is het Beringen die er toch een kans krijgen. En Julian de Bruin. Nee, hij kan er ook niks van maken. Door even was het Jarno Herzog die goed kwam. Opnieuw Frank Pieters in de aanval. En de voorste kant van de Bouldersen natuurlijk. Met Joël Gielen aan de rechterkant. Links in het schot, maar dat wordt geblokt. Komt de bal opnieuw bij Frank Pieters. Kan hij dan het schot lossen? Niet, het geeft de bal af. Komt de bal bij Daan van Leisdonk. Ook hij kan het niet. Dus gewoon de mannen uit Beringen opnieuw kijken. In verdedigend opzicht blijven ze toch makkelijk overeind. Boulder de beter en bovenliggende partij, maar kennen door geen doelpunten uitputten. Jeroen Verwillig dan. Nee, en dan is het toch. Nee, het is geen overtreding uur. Nee, goed gezien van de scheidsrechter. De keeper raakt de speler niet. Het is de nummer 17, Daan van Leisdonk, die zich toch gewoon laat vallen. Goed gezien van de arbeider. Dan de stand op het scorebord 0-0. En dan gewoon de Beringse kijken of ze in ieder geval een doelpuntje erin kunnen liggen in het netje bij Boulder. De vooralsnog niet, want ook Boulder blijft makkelijk overeind. Opnieuw de bal in bezit van de Boulders en de Beringse. Mogen toch even de bal weer intrappen. Dat werd snel gedaan. Julian de Bruin komt opnieuw in balbezit. Gaat over de linkerkant Schimentje voorbij. Maar de verdediging van Boulder staat goed. Dan is het Frank van Ooyen die de bal ook niet goed kan controleren. Aan de rechterkant wordt de bal vrijgemaakt. Komt Ron van de Kerkhof aan de rechterkant vrij. Oh niet, maar hij krijgt de bal niet. En door even een opstootje. Ron van de Kerkhof duidt de bal naar de hoek. En Jarno Herzog, de doelman van Boulder, is door. Goed gekiept. En aan de andere kant Frank Pieters met boetekant voet. Net neven de pol. Het had je zomaar de 1-0 in het Boulder voordeel kunnen zien. Dat ziet ook het publiek heen. Ruststand 0-0. In de tweede helft Beringen mag de aftrap nemen. Nu gaat snel. En dan gaan ze kijken of ze in de tweede helft misschien het spel een beetje kunnen verleggen. Het eerste schot komt er van Stan Jansen. Hij wordt gepareerd door de doelman. Aan de andere kant is het een schot. Oei, Joël Gielen. Het had de 1-0 ook kunnen zien, maar de bal gaat hoog over. Ja, dan gaat de bal alle kanten uit. Maar de bal opnieuw in bal zit.
Niek Stemkes in balbezit. Gaat de bal vrij maken. Komt er een schot. Ook de over. En dan zit de scheidsrechter achterbal. Bal opnieuw weer een aanval. Met de nummer 7. Niek Stemkes. Kan hij dan het verschil dadelijk maken? Ja, iemand zal de bal er toch in de krem moeten leggen. Jorgile. Goed schot, maar de doelman van Beringen is ook op zijn hoede. Dan kan Bolder de snelle hoed. De bal aan de linkerkant. Ken Vuur zat weer Joaluur en dus Tim Giele die de bal intikt. De 1-0 voor Bolder en Kiens. Ja, daar zien ze wel blij mee. Want doorbij kunnen ze toch de bovenste Zerum benaderen op de ranglijst. Beringen zal in de aanval moeten kijken of ze dat kennen. 1-0 achter. Bal ingetrapt. Ja, en die wordt toch makkelijk gepakt door de doelman van Bolder die gewoon een goede wedstrijd keept. Dan komt de bal niet. En de rechterkant wordt hij ingeschoten. Dat kan niet gebeuren. Want Bonjon Korsten gaat de bal weggeven. Opnieuw de doelman. En de andere kant kreeg Bolder en kan. Nee, goed verdedigend werk van de Beringsuur. Stond op zijn hoede. Dan kreeg Amoktor de bal. Nee, hij wordt omgelacht door de doelman. Geen vrije trap. Het spel gaat snel door. En dan kreeg je opnieuw de kans voor de mannen van Beringen. En dan Ron van de Kerkhof. Ook hij geeft de bal af. Kan niet plaatsen. Achter het standbeen Ja, wil de bal nog terug hebben. Dat is niet. Maar wel een hoekschop. Ja, protesten van de Bolsen, die baten niet. Komt de bal snel genomen van de Kerkhof in balbezit. En dan gaat de bal opnieuw achter. En dan wordt er eerst een doeltrap gegeven, maar uiteindelijk komt er dan toch nog een hoekschop. En dan wordt er snel ingeschoten. Maar hij gaat over. Ja, de scheidsrechter en de grensrechter wil de bal trappen. Dat gaat ook niet goed. Dan komen de Bolsen opnieuw aan de linkerkant met Daan Verleisdonk. En dan schitterend gedaan door Frank van Ooyen. Alleen hij gaat aan de verkeerde kant van de pool voor de Bolsen. Dan komen de Beringse opnieuw door. Ja, het wordt 2 keer ingeschoten hoor. Ja, en gaat er niet in Guus Maassen. Dan ga je een keer en dan komt de bal weer van de Kerkhof. Hij kan hem ook niet erin schieten. Gaat de bal naar de linkse kant. Weer een schot, maar dat gaat hoog over. Guus Maassen, hij het vizier niet goed staan. Gewoon wel al naar de slotfase van de wedstrijd. Opnieuw door balbezit. En dan is het van de Kerkhof. Het goudhaantje uit Maasbree. Hij scoort de 1-1. En zo blijven de ploegen natuurlijk wel op gelijke hoogte op de ranglijst staan. Hebben allebei 14 punten. Alleen hebben de Boldersen in de wedstrijd minder gespeeld. Het is afgelopen. En dan geven ze zich een handje. Frank Pieters in ieder geval nog niet in het beste doen. Hij protesteerde nog even nog, maar dit mocht niet baten. Het blijft bij 1 tegen 1. En wat hebben de trainers erop te zeggen? Hoe ging de wedstrijd? Heel moeizaam. Het is een moeizame wedstrijd. Ik denk dat we op het eind nog met geluk op 1-1 gekomen zijn. Maar goed, men is blijven werken. En ik denk dat je vandaag wel zag dat misschien dat wij wel wat jeugd erin hebben, maar dat al behoorlijk wat ervaring in zijn team heeft. Dus wij zijn op het eind toch blij met het puntje. Ja, ik denk dat het een echte topper was. In strijd en beleving. 2 teams die allebei op de verdediging leunden en in de omschakeling probeerden om een doelpunt te maken. Ja, ik ben wel teleurgesteld uiteindelijk. Tot een minuut voor tijd stonden we 1-0 voor. Ja, en dan prikken ze toch in de laatste minuut met een keeper die meespeelt, prikken ze de 1-1 binnen. Dus dat is gewoon jammer. Maar ik denk, gezien het spelbeeld, dat ik zei straks nog tegen de jongens, degene die als eerste scoort wint de pot. Maar ja, goed, dat mocht helaas niet zo zijn. De laatste seconde kregen we hem tegen en ja, dat is jammer.